Die bilofiel. Met een dof klap, die nagelde door de bloed, besmurde stenen van de tower. Het was 13 February, 1542, en de warm damp van koninklijk bloed stieg op als een macaber wierook in de ijskode. Catharina Howard, vijfde echtgenoot van Hendrik VIII, had zojuist met haar leven betaald voor misdaden die ze misschien nooit had begaan, of misschien wel. De waarheid, begraven onder lagen van samenzwering, angst en machtshunger, zo voor altijd gehuld bleven in de schaduwen van de gangen van Hampton Court. Slechts 18 maanden eerder was hetzelfde hoofd dat nu van het lichaam gescheiden lag, gekroond met de kostbaarste diadeem van Engeland. Catharina Howard was toen een jonge vrouw van niet meer dan 20 jaar, misschien wel jonger. Geboorteachtes waren vaak voor vrouwen uit haar tijd, zelfs de adellijke. Haar rode haar glanste als vloeibaar vuur in het kaarslicht van het paleis en haar groene ogen bezaten die gevaarlijke intensiteit, die koningen deed knielen en wezen mannen hun verstand deed verliezen. Zij was aan het hof gekomen als hofdame van Anna van Kleef, de vierde Duitse echtgenote die Hendrik VIII zo onaantrekkelijk vond dat het huwelijk binnen enkele maanden werd ontbonden. Catharina daarentegen bezat alles wat de koning wenste, jeugdige vitaliteit, sensuele schoonheid en een levendigheid die de verouderde vorst zich weer jong liet voelen. Op 49-jarige leeftijd was Hendrik VIII dik doorzweet en verbitterd door 3 mislukte huwelijken. Anna Boleyn was onthoofd wegens overspel, Jane Seymour was overleden bij de bevalling en Anna van Kleef was wegens gebrek aan fysieke aantrekkingskracht verstoten. Catharina Howard was zijn laatste kans op huwelijksgeluk. De koning koortoorde haar met de onbeheerste passie van een tiener. Dagelijks arriveerden weelderige geschenken op Catharina's vertrekken, juwelen die aan vorige koninginnen hadden toebehoord, zijden jurken geborduurd met gouden draden, zeldzame parfums uit verre landen. Hendrik VIII, die door zijn gewicht en niet genezende beenwonden niet meer zonder hulp kon paardrijden, veranderde in een onvermoeibare verleider. Hij dicteerde gepassioneerde liefdesbrieven, organiseerde banketten ter ere van haar en danste onhandig, de pijn in zijn dikke lichaam negerend. Catharina accepteerde de avances van de koning niet uit liefde, maar uit ambitie, en misschien wel omdat ze geen koos had. Haar familie, de Howards, waren meesters in de kunst van politieke overleving. Haar oom, Thomas Howard, de derde hertog van Norfolk, had de opkomst van zijn nicht zorgvuldig georchestreerd, net zoals hij jaren eerder met Anna Boleyn had gedaan. De Howards wisten dat het plaatsen van en van hun vrouwen op de troon de meest effectieve manier was om hun macht aan het wispelturige hof van Hendrik VIII te behouden en uit te breiden. Het huwelijk werd in het geheim gevierd op 20 juli 1540, slechts 19 dagen na de ontbinding met Anna van Kleef. De intieme ceremonie, gehouden in Oudlands Palace, werd gevolgd door magnifieke festiviteiten die weken duurden. Catharina, nu koningin gemalin van Engeland, liep door de zalen van het paleis alsof ze voor die positie was geboren. Haar kristalheldere gelach echoode door de gangen, haar dansen hypnotiseerden de hovelingen en haar aanwezigheid veranderde zelfs de meest sombere koninklijke vertrekken in scènes van licht en vreugde. Maandenlang leefde Hendrik VIII in een staat van extase. De man die kloosters had verwoest, de paus had uitgedaagd en honderden mensen had laten executeren in naam van zijn koninklijke wil, smolt volledig weg voor zijn jonge echtgenote. Hij noemde haar een roos zonder doornen en verklaarde publiekelijk dat Catharina hem zijn verloren jeugd had teruggegeven. Buitenlandse ambassadeurs berichten verbaasd over de transformatie van de koning, minder opvliegend, genereuzer, bijna menselijk in zijn huwelijkse geluk. Maar achter de gouden façade van de koninklijke huwelijksreis begonnen schaduwen zich te vormen. Catharina Howard was niet de reine macht
die Hendrik VIII dacht te hebben getrouwd. Haar jeugd was gekenmerkt door ervaringen, die indien ontdekt haar niet alleen de kroon, maar ook haar leven zouden kunnen kosten. Opgevoed in het huis van haar stiefmoeder, Agnes Howard, de weduwe hertogin van Norfolk, was Catharina opgegroeid in een omgeving van gevaarlijke vrijheid voor een jonge edelvrouw uit de Tudor-tijd. Op 13-jarige leeftijd nog een kind volgens moderne maatstaven, maar beschouwd als een vrouw op huwelijksleeftijd in het 16e eeuwse Engeland, begon Catharina een intieme relatie met Henry Monnox, haar muziekleraar. De jonge tutor maakte misbruik van zijn positie om de adolescenten te verleiden, haar niet alleen muzikale toonladders te leren, maar ook de eerste genoegens en gevaren van het vlees. De kleve Kimlessen veranderden in geheime ontmoetingen in de tuinen van het Howard Landhuis, waar ervaren handen de onschuldige nieuwsgierigheid van een meisje verkenden dat de gevolgen van haar daden nauwelijks begreep. Toen de affaire met Monnox werd ontdekt en beëindigd, troostte Catharina, toen 15 jaar oud, zich snel in de armen van Francis Dereham, een jonge edelman uit het huishouden van Norfolk. Deze tweede relatie was serieuzer en dieper. Dereham en Catharina wisselden privé-huwelijksgeloften uit, intieme geschenken en beloofden elkaar eeuwige liefde. In de praktijk waren ze man en vrouw in de ogen van God, hoewel niet officieel volgens de wet. Ze sliepen samen, deelden geheimen, en Catharina tekende brieven zelfs als Catharina Dereham. Deze geheimen, begraven in Catharina's verleden, bleven verborgen tijdens de eerste maanden van haar koninklijke huwelijk. Hendrik VIII, blind van passie, onderzocht de geschiedenis van zijn nieuwe echtgenote niet grondig. Hij vertrouwde op het woord van de Howards en de schijnbare onschuld van de jonge vrouw die hem weer krachtig en begeerlijk deed voelen. De hovelingen op hun beurt zwegen respectvol, deels uit angst, deels uit politieke voorzichtigheid. Maar de huwelijkse gelukzaligheid van Catharina begon geleidelijk te verslechteren, naarmate de realiteit van het leven als koningin gemalen zich opdrong. Hendrik VIII, ondanks zijn passie, bleef dezelfde onvoorspelbare tiran als altijd. Zijn beenzweren verspreidden een walgelijke geur, die de koninklijke vertrekken vulde. Zijn woede-aanvallen bleven even heftig als voorheen, en zijn paranoia nam met de dag toe. Het Tudorhof was een omgeving van constante spanning, waar een verkeerd geïnterpreteerd woord kon leiden tot gevangenschap in de Tower of London of erger. Catharina, jong en onervaren in de complexiteiten van de koninklijke politiek, begon het gewicht van haar positie te voelen. De beperkingen opgelegd door het koninklijke etikette onderdrukten haar spontane aard. Ze kon niet meer hardop lachen, niet meer vrijuit praten, met wie ze wilde. Ze kon niet eens haar eigen kleren kiezen, zonder goedkeuring. Elke beweging werd geobserveerd, elk woord geanalyseerd, elke gebaar geïnterpreteerd door tientallen scherpe ogen die op zoek waren naar tekenen van zwakte of kansen voor politieke winst. Het was in deze context van toenemende isolatie dat Thomas Culpeper in het leven van Catharina Howard kwam. Culpeper was een edelman van de privékamer van de koning, een aantrekkelijke jongeman van ongeveer 25 jaar, die vrije toegang had tot de koninklijke vertrekken. Lang, elegant, met verfijnde manieren en intelligente conversatie, vertegenwoordigde hij alles wat Hendrik VIII in zijn jeugd was geweest, maar niet meer was. Voor Catharina was het ontmoeten van Culpeper als het inademen van frisse lucht, na maanden verstikt te zijn door de benauwende atmosfeer van het hof. De ontmoetingen begonnen onschuldig. Informele gesprekken in de gangen, blikken uitwisselen tijdens officiële ceremonies, subtiele glimlachen tijdens banketten,
maar geleidelijk aangroeide de intimiteit. Catharina begon geheime briefjes naar Culpeper te sturen via haar meest vertrouwde hofdame, Jane Boleyn, Lady Rochford, ironisch genoeg dezelfde vrouw die de schoonzus van Anna Boleyn was geweest en haar executie 6 jaar eerder had meegemaakt. Jane Boleyn was een sinister figuur aan het Tudorhof. Weduwe van George Boleyn, broer van Anna Boleyn, had ze de zuiveringen overleefd die de familie Boleyn in 1566 verwoesten door tegen haar eigen man te getuigen, wat bijdroeg aan zijn executie wegens vermeende incest met de koningin. Haar verraad had haar het leven gered, maar ook een reputatie van gevaarlijke en onbetrouwbare vrouw opgeleverd. Om redenen die onduidelijk bleven, misschien wraak op de koning die haar familie had vernietigd, misschien puur plezier in samenzwering, besloot Jane om de geheime ontmoetingen tussen Catharina en Culpeper te vergemakkelijken. De brieven die tussen de koningin en de edelman werden uitgewisseld, waren vlammend in hun intimiteit. Het deed me zeer te horen dat uw hoogheid ziek was, schreef Catharina aan Culpeper, en ik zal nooit meer vreugde in deze wereld kennen, totdat ik u weer zie. De taal, hoewel niet expliciet seksueel, straalde een emotionele intimiteit uit die grensde aan emotioneel, zo niet fysiek overspel. Als u gefascineerd bent door deze duistere en complexe verhalen die de meest menselijke en verontrustende kant van het koningschap onthullen, abonneer u dan op ons kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Deze verhalen over macht, passie en verraad zijn niet alleen vermaak, ze helpen ons te begrijpen hoe de menselijke natuur door de eeuwen heen onveranderd is gebleven en hoe dezelfde ambities, angsten en verlangens die Catharina Howard vernietigden, onze wereld vandaag de dag blijven vormen. U kunt de volgende afleveringen van deze serie over de koninginnen die de conventies van hun tijd trotseerden en de uiteindelijke prijs daarvoor betaalden, niet missen. De geheime ontmoetingen tussen Catharina en Culpeper werden frequenter en riskanter. Met behulp van achtertrappen en verlaten vertrekken ontmoeten ze elkaar in de schaduwen van het paleis, altijd met Jane Boleyn die de wacht hield. De spanning van deze ontmoetingen was voelbaar. Het risico op ontdekking betekende de zekere dood voor beiden, maar dit versterkte alleen maar de verboden aantrekkingskracht. Catharina, die van een vrije tiener was veranderd in een koningin opgesloten in een gouden kooi, vond in deze gestolen momenten de enige uitlaatklep voor haar gepassioneerde aard. Maar de muren van de Tudorkastelen hadden oren, en geheimen van deze omvang waren onmogelijk voor onbepaalde tijd te bewaren. Tijdens de zomer van 1544, terwijl het koninklijk hof aan een grote reis naar Noord-Engeland begonnen geruchten te circuleren onder de bedienden van het paleis. Geruchten over de koning voor de koningin en de edelman, uitgewisseld blikken, verdacht gedrag, kleine details die afzonderlijk genegeerd konden worden, maar die samen een gevaarlijk patroon vormden. De eerste fatale klap kwam uit onverwachte hoek. John Lascelles, een religieuze hervormer, zocht de koninklijke privéraad op met explosieve informatie over het verleden van Catharina Howard. Lascelles had via zijn zus Mary Hall, die dienstmaagd was geweest in het huishouden van de Howard, intieme details ontdekt over de prehuwelijkse relaties van de koningin met Henry Monnox en Francis Dereham. Gedreven door religieuze en politieke ijver, de Howards waren een traditioneel katholieke familie in een Engeland dat protestant werd, besloot Lascelles deze informatie te gebruiken om de koningin te vernietigen. Thomas Cranmer, aartsbisschop van Canterbury en architect van de Engelse Reformatie,
ontving de aanklachten met berekende interesse. Cranmer had de politieke complexiteiten van het Tudorhof overleefd door een mix van intelligentie, voorzichtigheid en opportunisme. Hij wist dat informatie van deze aard over de koningin politieke dynamiet was, maar hij begreep ook dat het aanklagen van de vrouw van de koning zonder absoluut bewijs zelfmoord zou zijn. Hij besloot discreet onderzoek te doen, voordat hij de zaak aan de koning bekend maakte. Ondertussen bleef Catharina haar rol als koningin gemalen spelen, schijnbaar onwetend van het naderende gevaar. Tijdens de festiviteiten van Allerheiligen in november 1514 danste en lachte ze in de zalen van Hampton Court, alsof er niets was veranderd. Haar kleren waren nog luxueuzer, haar juwelen nog schitterender, haar schoonheid nog stralender. Maar scherpe waarnemers merkten subtiele tekenen van spanning op de handen die lichtjes trilden bij het vasthouden van de wijnglazen, de ogen die wegslipten wanneer bepaalde personen werden genoemd, de glimlach die soms te geforceerd leek. Echte, het proces van Catharina, zijn interrogaties en onderzoek. Henry Manox, onder intensief verhoor, bevestigde zijn vroegere relatie met Catharina, waarbij hij intieme details beschreef die geen twijfel lieten bestaan over de fysieke aard van hun relatie. Francis Dereham, gevangen en met marteling bedreigd, bekende niet alleen de intieme relatie, maar onthulde ook zijn geloof dat hij en Catharina een heldig huwelijk voor God waren aangegaan. Deze onthulling was bijzonder verwoestend. Als het huwelijk met Dereham geldig werd geacht, was het daaropvolgende huwelijk met de koning ongeldig, waardoor Catharina niet alleen een overspeelster, maar ook een bigamist was. Het onderzoek breidde zich snel uit. Dienaren werden ondervraagd, brieven werden in beslag genomen, vertrekken werden doorzocht. De sfeer in Hampton Court werd benauwend, geladen met angst en wantrouwen. Hovelingen fluisterden in de hoeken, hofdames vermeden oogcontact, en een onheilspellende stilte verving de vreugde die Catharina naar het paleis had gebracht. Thomas Culpeper werd in november 1514 gearresteerd, en onder verhoor kwam de waarheid over zijn geheime ontmoetingen met de koningin geleidelijk aan het licht. De brieven werden ontdekt en woord voor woord geanalyseerd. Elke dubbelzinnige zin werd geïnterpreteerd als bewijs van overspel, elke lieve uitdrukking als bewijs van verraad. Jane Boleyn, gearresteerd als medeplichtige, ontkende aanvankelijk alles, maar bezweek uiteindelijk onder de druk en bevestigde de geheime ontmoetingen. Toen hij uiteindelijk met de bewijzen werd geconfronteerd, reageerde Hendrik was met een woede die zelfs zijn gebruikelijke gewelddadigheid overtrof. De man die zichzelf had beschouwd als verjonkt door de liefde van Catharina, ontdekte dat hij niet alleen in het heden, maar ook in het verleden door zijn vrouw was bedrogen. De publieke vernedering was ondraaglijk voor een koning die zijn gezag baseerde op het beeld van mannelijke superioriteit en absolute controle. Sent. Gevangenschap en uitvoering. Catharina werd op Hender in haar vertrekken in Hampton Court gevangen gezet. De schok van de ontdekking en de arrestatie was zo hevig dat ze een zenuwinzinking kreeg. Dagenlang weerklonken haar hysterische geschreeuw door de gangen van het paleis, afgewisseld met periodes van catatone stilte die zelfs haar bewakers zorgen baarden. Getuigen melden dat ze wisselde tussen wanhopige protesten van onschuld en angstige smeekbedes om vergeving, haar geestelijke gezondheid blijkbaar gefragmenteerd door het gewicht van de beschuldigingen. De executies begonnen in december. Francis Dereham en Thomas Culpeper werden berecht voor verraad en ter dood veroordeeld. Culpeper, van adellijke afkomst, werd onthoofd in relatief snelle en barmhartige dood naar de maatstaven van die tijd. Dereham,
beschouwd als van lagere status, werd veroordeeld tot ophanging, ontleding en vergrijzing, terwijl hij nog leefde, hoewel zijn vonnis later door koninklijke gratie werd omgezet in onthoofding. De executie van Culpeper was bijzonder betekenisvol. De jongeman die alles had vertegenwoordigd wat de koning had verloren, jeugd, schoonheid, mannelijkheid, werd met de brute efficiëntie, die de Tudoriaanse rechtvaardigheid kenmerkte, geëlimineerd. Zijn hoofd werd tentoongesteld op een lans boven de Tower of London, en sombere waarschuwing over de prijs van het begeren van de vrouw van de koning. Catharina bleef tijdens de laatste maanden van 15 Herreham, en het begin van 15 Herreham, en het begin van 15 Herreham, gevangenzet in de Tower of London. De omstandigheden van haar gevangenschap waren sober, maar niet brutaal. Ze had privévertrekken, voldoende eten en toestemming voor enkele persoonlijke gemakken. Toch was de psychologische isolatie verwoestend. De jonge vrouw die alleen maar plezier, luxe en bewondering had gekend, was nu volledig alleen en geconfronteerd met de zekerheid van haar eigen dood. Gedurende deze gevangenschap toonde Catharina een verrassende waardigheid. Haar brieven aan de autoriteiten waren helder en goed geformuleerd, haar gebeden waren vurig, en haar algemene gedrag maakte zelfs indruk op haar bewakers. Het was alsof de nabijheid van de dood de frivole jonge vrouw had doen rijpen tot een vrouw van echte substantie. Ze oefende dagelijks de rituelen van haar eigen executie, leerde hoe ze haar hoofd op het blok moest leggen en hoe ze haar kalmte voor de dood moest bewaren. Het proces van Catharina was een formaliteit. Het parlement keurde een veroordelende wetgoed die haar schuldig verklaarde aan verraad zonder formele rechtszaak. De wet werd met terugende kracht gewijzigd om het tot een doodzonde te maken voor een niet-maagdelijke vrouw om met de koning te trouwen zonder haar vorige toestand te verklaren, een maatregel die duidelijk bedoeld was om de veroordeling van Catharina te garanderen. Jane Boleyn, krankzinnig geworden door de stress van de gevangenschap en de ondervragingen, vormde een uniek juridisch probleem. De Engelse wet stond de executie van geestelijk gehandicapten niet toe, maar Hendrik Vat was niet bereid om de belangrijkste medeplichtige van zijn vrouw aan de dood te laten ontsnappen. Het parlement keurde snel een nieuwe wetgoed die krankzinnigheid niet langer een verdediging tegen beschuldigingen van verraad maakte. Jane werd op dezelfde dag als Catharina geëxecuteerd, wat bewees dat zelfs krankzinnigheid niemand kon beschermen tegen de koninklijke woede. Scène 3. De executie op de ochtend van 3 februari 1544 werd Catharina Howard voor het aanbreken van de dag wakker in haar cel in de Tower of London. Ze had de nacht doorgebracht met gebeden en overdenkingen, haar ziel voorbereidend op de ontmoeting met God. Ze kleedde zich zorgvuldig in een eenvoudige, maar waardige gewaad, kamde haar rode haar voor de laatste keer en gaf zich met een sereniteit die iedereen die aanwezig was imponeerde, over aan haar beulen. De executieplaats, dezelfde binnenplaats waar Anne Boleyn 6 jaar eerder was onthoofd, was bedekt met verstro om het bloed te absorberen. Catharina liep met stevige passen naar het blok, zonder angst of aarzeling te tonen. Haar laatste woorden waren een algemene bekentenis van zonden en een verzoek om vergeving aan God, de koning en het volk van Engeland. Ze verkondigde geen specifieke onschuld of schuld, misschien omdat het onderscheid zelf irrelevant was geworden in het licht van de eeuwigheid. De beul, een ervaren professionele, die vele veroordeelde edelen had geëxecuteerd, voltooide zijn taak met één schone slag. Het hoofd van Catharina Howard scheidde zich onmiddellijk van haar lichaam,
waardoor elke mogelijkheid van langdurig lijden werd uitgesloten. Haar jonge bloed verspreidde zich over het stro, vermengd met de Engelse aarde, die ze kort had geregeerd als koningin. Haar lichaam en hoofd werden in eenvoudig linnen gewikkeld en begraven in een gemeenschappelijk graf in de St. Peter ad Vincula kapel, binnen de Tower of London. Er was geen begrafenisplechtigheid, geen officiële rouw, geen gedenktekens. Catherine Howard, die de machtigste vrouw van Engeland was geweest, verdween uit de officiële geschiedenis alsof ze nooit had bestaan. Hendrik VIII trouwde nooit meer uit liefde. Zijn zesde en laatste vrouw, Catherine Parr, werd om praktische redenen gekozen, om voor hem te zorgen tijdens zijn fysieke achteruitgang en om als stiefmoeder voor zijn kinderen te dienen. De koning die een heel rijk had verwoest op zoek naar ware liefde, leerde uiteindelijk dat absoluut macht onverenigbaar is met oprechte emotionele kwetsbaarheid. Het verhaal van Catherine Howard blijft gehuld in morele ambiguïteit die de tegenstrijdigheden van haar tijd weerspiegelt. Was zij een onschuldig slachtoffer van een brutaal systeem dat onafhankelijke vrouwelijke seksualiteit niet tolereerde, of was zij een ambitieuze jonge vrouw die bewust alles op het spel zette voor passie en macht? De waarheid ligt waarschijnlijk in een grijze zone waar slachtoffer en dader vermengen. Zij werd tegelijkertijd uitgebouwd door oudere mannen en was een actieve medeplichtige aan haar eigen lot. Wat onomstotelijk blijft, is de menselijke tragedie van een leven dat in de bloei werd afgekapt. Catherine Howard stierf op 20-jarige leeftijd, misschien jonger, nadat ze de hoogtepunten van wereldlijke macht en de diepten van menselijk wanhoop had ervaren. Haar verhaal dient als een grimmige herinnering dat in tijden van absolute macht zelfs de hoogste sociale posities geen bescherming bieden tegen de fatale gevolgen van persoonlijke keuzes. Uiteindelijk zijn koningen en koninginnen net zo sterfelijk en feilbaar als hun meest nederige onderdanen, maar hun menselijke tekortkomingen worden bestraft met een vreedheid die evenredig is aan de macht die zij uitoefenen. De legende van Catherine Howard weerklinkt door de eeuwen heen als een waarschuwend verhaal over de gevaren van ongecontroleerde macht, ongebreidelde passie en onvoorzichtige jeugd. In haar korte 18 maanden als koningin van Engeland belichaamde zij zowel de glorie als de edelheid van de hoogste menselijke ambities en herinnert ons eraan dat zelfs in de meest gouden paleizen de dood in de schaduwen loert, wachtend op het juiste moment om de uiteindelijke prijs te eisen van onze diepste verlangens.